Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Minister van Justitie Quincy Kirikori zegt dat Curaçao niet verplicht is asiel te geven aan mensen die daarom vragen. Gisteren gaf Kirikori uitleg tijdens een persconferentie over de vluchtelingen, vooral uit Venezuela, die hier naartoe komen en de verhalen die er in de media gaan over asiel. Luistert u naar de minister. Er bestaat geen enkele verplichting op Curaçao om zich aan te sluiten op dat verdrag. We moeten mensenrechten respecteren op basis van artikel 3 IVRM, maar artikel 3 IVRM spreekt nergens over asiel. Het spreekt over bescherming. Er is veel kritiek over de wijze waarop Curaçao omgaat met ongedocumenteerden vanuit Venezuela. Dat zei minister van Justitie Quincy Kirikori gisteren tijdens een persconferentie. Hij weet dat er een rapport van Amnesty International op handen is, waarin onder meer wordt gesteld dat de cellen waarin ongedocumenteerden worden opgesloten bij Rio Canario onmenselijk zijn. De minister gaf gisteren aan dat definitief is besloten dat die cellen zullen sluiten. Een vreselijke gebeurtenis gisteren op Curaçao, waarbij een vader van 32 de moeder van zijn kinderen neerschoot bij de crash in Santa Rosa. De vrouw van 25 werd naar het ziekenhuis gebracht en is nu nog onder medische behandeling. De man zelf benam zich van het leven, maar het feit dat dit bij een crash gebeurde en dat er vele getuigen waren, waaronder kleine kinderen, heeft voor een grote schok op Curaçao gezorgd. In de wijk Marie Pompoen is een 35-jarige man doodgeschoten. Het gaat om Dutmar Wilsu. Hij lag in de nacht van woensdag op donderdag voor zijn huis op een bank te slapen. Onbekenden hebben vanuit een voorbijrijdende auto verschillende keren op hem geschoten. Hij overleed direct. De politie heeft het lichaam voor nader onderzoek in beslag genomen en onderzoekt de zaak. Meer dan 50 mensen zullen binnenkort een microfinanciering krijgen. Het is een project van het ministerie van SOAW en van Corpodeco. Er waren meer dan 500 aanmeldingen. De eerste groep van 50 krijgt binnenkort een training en wordt intensief begeleid bij het opzetten en beginnen van een nieuw bedrijf. Het ministerie wil op die manier meer Curaçaoënaars aan een baan helpen en het liefst als eigen baas. De Braziliaanse presidentskandidaat Bolsonaro is neergestoken tijdens een campagnebijeenkomst. Dat gebeurde op straat in Juiz de Fora. Hij is met spoed overgebracht naar een ziekenhuis waar hij is geopereerd aan een diepe steekwond in maag- en darmstreek. Ook kreeg hij een bloedtransfusie vanwege aanzienlijk bloedverlies. Bolsonaro is de belangrijkste presidentskandidaat op dit moment en maakt kans om verkozen te worden tot president van Brazilië op 7 oktober. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.